Bonaire. Meer dan zon en zee. Een eiland dat ademt in kleuren, geuren en geluiden. Waar de natuur haar eigen verhaal vertelt. En tussen al dat moois schuilt iets bijzonders. Laat me je meenemen naar een bijzonder project. Het Bonaire Sabal Palm Park. Geen gewoon park, een belofte. Als projectleider Natuurherstel vind ik dat de NMBP heel prominente rol heeft bijgedragen in dit traject. Want het project wordt gefinancierd vanuit NMBP. Hierbij heeft de OLB een coördinerende en faciliterende rol. Voor mij begint eigenlijk het verhaal van de Bonaire sabelpalm in 2017. En dat was tijdens de herontdekking van deze palm. Voor die tijd was de palm, of de cabana, zoals die lokaal ook genoemd wordt, zeker al bekend. Maar toen was de wetenschappelijke naam nog Sabal cauciarum. En samen met een internationale palmenexpert hebben wij de Bonaire palm een nieuwe naam gegeven. De Sabal antillensis. En daar hoor je eigenlijk al in, de Antilliaanse palm. En vervolgens zijn we doorgegaan met het doen van onderzoek. En toen hebben we samen met die palmenexpert gevonden dat de Bonaire palm ook nog een aparte soort is van de soort die op Curaçao voorkomt. En op dat moment hebben we eindelijk onze eigen Bonaireaanse palm gekregen, de Sabal logidiana. En op dat moment zijn we ook begonnen met het schrijven van het projectplan voor het Bonaire Sabelpalm Park. Vervolgens hebben we dat ook ingediend, uiteraard bij OLB. En in 2024 zijn we eindelijk kunnen beginnen met de implementatie, met het start van het Bonaire Sabelpalm Park. Dankzij de financiering van het NMBP. Het volledige project zal 2 jaar in beslag nemen. En dat wil zeggen dat we nu, medio maart 2026, hopen open te kunnen gaan. Ken je de Bonaireaanse sabalpalm al? De Sabal logidiana, een palm die alleen hier voorkomt. Deze zeldzame gigant is Bonaire's groene schat. Oud, wijs en zeldzaam. Het soort natuur dat je niet kunt vervangen als het verdwijnt. Hij komt alleen maar voor op Bonaire en dat wil zeggen dat hij is endemisch. Endemisch wil zeggen alleen maar binnen een bepaald gebied. Daarmee is het dus ook echt een Bonaireaanse palm geworden. Het is ook meteen de enige endemische plantensoort van het eiland. Dus het is een bijzonder unieke soort eigenlijk. Omdat het nu een eigen soort is deze soort ook meteen kritisch bedreigd. We gaan binnen het Bonaire Sabelpalmpark uiteraard de sabelpalm planten. Maar waar we voornamelijk eigenlijk op willen focussen is de natuurlijke regeneratie. En dat betekent dat we alle factoren, dus alle maatregelen gaan nemen waardoor de natuur zichzelf kan herstellen. Waardoor we dus betere omstandigheden creëren en een plek maken waar de sabelpalm zichzelf weer kan uitzaaien. We hebben zojuist de telling afgerond van de sabelpalmen op het hele terrein. En daarom weten we exact hoeveel sabelpalmen er zijn, zowel de grote als de kleine. Op dit moment zijn er nog 22 volwassen, levende palmen aanwezig. Er zijn gelukkig veel meer jongere palmen aanwezig. In totaal zijn er 1653 palmen in het wild aanwezig binnen het Bonaire Sabelpalmpark. Dat klinkt heel veel, maar de meeste zijn erg klein. Met een ambitieus plan zet het Openbaar Lichaam Bonaire zich in voor de toekomst. Hun missie? Een natuurpark dat deze unieke soort beschermt. Voor nu en voor de generaties die nog komen. Het is eigenlijk aan het begin van een project ontzettend belangrijk dat voordat je begint met het aanpassen van het gebied of beschermende maatregelen toepast, dat je eerst gaat kijken wat is de situatie op dit moment. Want dan kun je namelijk aan het einde van het project, als je dus klaar bent met het beschermen van een soort bijvoorbeeld, kun je gaan kijken van heeft het eigenlijk wel effect gehad wat wij hebben gedaan. Dus we hebben een telling gedaan van alle sabelpalmen die we hebben kunnen vinden binnen het totale gebied van het Bonaire Sabelpalmpark. Datzelfde hebben we gedaan voor de aanwezige geiten en ezels die nu nog in het gebied zijn. Omdat we natuurlijk willen weten wat straks het verschil is als er geen enkele geit of ezel meer is. Het Bonaire Sabelpalmpark is heel belangrijk voor de natuur. Dus we hebben te maken met biodiversiteit behoud. En we hebben daarnaast te maken met klimaatverandering, dus klimaatadaptatie. En ook het hele gebied hier is een Lima-gebied.
Dus een heel uniek habitat met heel veel belangrijke vegetatiesoorten naast de sabelpalm. Het gebied zelf is ook wettelijk beschermd. En als laatste ook een heel belangrijk aspect, de educatie en informatievoorziening. Dus op een gegeven moment het hele project of het hele park wordt opengesteld voor de lokalen, voor bezoekers, om zich te recreëren. We hebben een aantal palmen die voor ons heel bijzonder zijn. Dat zijn namelijk een soort van de originele oostelijke palmen, zoals we ze noemen. En die palmen die zijn zo bijzonder voor ons dat we ze eerst eventjes vast willen beschermen voordat we het grote hekwerk eromheen zetten. Dus die palmen hebben we op dit moment al beschermd met een klein stukje gaas. En voor de rest zijn we nu net eigenlijk begonnen, zoals je hier achter mij kan zien, met de eerste werkzaamheden van het grote omsluitende hekwerk. En dat is ook meteen het grootste gedeelte eigenlijk van het project. Het is een vrij nieuw soort hekwerk. We maken onder andere gebruik van gerecycled plastic palen. Het Bonaire Sabelpalmpark wordt meer dan een stuk natuur met een hek erom. Het wordt een levend klaslokaal, een ontmoetingsplek, een bron van inspiratie. Voor eilandkinderen, voor natuurliefhebbers. Een park waar kinderen leren, reizigers ontdekken en bewoners trots zijn. Het is de bedoeling dat we het Bonaire Sabelpalm zo natuurlijk mogelijk gaan inrichten. En daarbij moeten we rekening houden dat de mensen wel naar binnen kunnen in het park, maar de geiten en de ezels niet. Dus dat doen we door een soort van poortje te maken met tegelijkertijd ook wat we een hopover noemen. En dan bij binnenkomst kunnen bezoekers direct ook op een bord zien wat ze wel en wat ze beter niet in het park kunnen doen. En natuurlijk de mooie natuur van het park beleven. De faciliteiten die bezoekers kunnen verwachten binnen het Bonaire Sabelpalmpark zijn voornamelijk gericht dus op de informatieborden. Naast de informatieborden willen we uiteraard ook nog graag wat zitgelegenheden. En om het park schoon te houden, dat doen we natuurlijk samen. En daarom zullen we op verschillende plekken ook vuilnisbakken plaatsen. Het mooie aan de wandelroutes en fietsroutes is dat de bezoeker zelf kan bepalen hoe lang het duurt. De langste wandeling die zal maximaal 15 kilometer lang zijn. Stel je voor, wandelen door een levend landschap, omringd door palmen die er al waren toen je grootouders nog moesten worden geboren. Vogels die verhalen zingen. Ineens besef je, dit is niet zomaar groen, dit is erfgoed. En je wordt onderdeel van iets groters, het beschermen van ons natuurlijk erfgoed. Wat dit park natuurlijk als eerste uniek maakt, is de Bonaire Sabelpalmpark. Zo'n unieke soort en met een geheel eigen park. Dus dat is echt iets waar we als Bonaire trots op kunnen zijn. Het waait ontzettend hard. We zitten dicht bij de zoute kust. Je kunt het zout bijna proeven in je mond. En als we hier om ons heen kijken, dan is het een harde stenen ondergrond. De zon die schijnt hier fel. En zelfs in zo'n gebied zijn er nog ontzettend veel planten te vinden. En niet alleen zomaar planten, unieke soorten als de sabelpalm. Unieke soorten als de Auretea gildingi, een soort die nog niet eens een lokale naam heeft. Dus zelfs in zo'n gebied komen zo'n grote biodiversiteit aan soorten voor. Dat maakt dit gebied voor mij wel uniek. Bonaire's toekomst schrijven we vandaag met groene inkt. Duurzaam, levendig. Waar natuurbescherming geen hobby is, maar noodzaak. Waar elke plantensoort telt, zodat iedereen, jij, ik, zij, kan blijven genieten van alles wat dit eiland zo speciaal maakt. De visie van Bomberde voor het Bonaire Sabelpalmpark is dat we niet alleen deze unieke soort beschermen tegen het uitsterven, maar dat we er tevens voor zorgen dat iedereen op het eiland deze soort kent en bovendien trots is op wat we met recht kunnen noemen de Jus di Bonaire, het eilandskind. Het Bonaire Sabelpalmpark. Laat je raken. Hier groeit de toekomst van Bonaire.